We binnen bij de laatste training, voorgaand de wedstrijdje ADO Den Haag. En zo de wend binnen van een echte Braziliaan komt Paulo Henrique als laatste het trainingsveld op. Henrique zit goed in zijn vel. Hij had een paar weken uit de relatie geweest vanwege een infectie onder kiel, is hij geopereerd, maar nu is hij weer fit. En hoe? Bij zijn rentree zien Willem II wie de Braziliaan gelijk goed voor 2 doelpunten. É, como eu falei, é muito tempo sem jogar, né? Uns 4 meses que comecei a jogar 20 minutos, jogando 5 minutos, 4, 3 minutos. E quando eu joguei 20 minutos, fiquei muito feliz. Fiz os 2 gols, ajudei o time a vencer. Espero dar sequência agora e voltar o Paulo Henrique de novo. Henrique komt nog net voor in de basisopstelling van trainer Jan de Jonge. De Braziliaan met het dwan mij Sano en Don in ieder geval. Neffens sportjournalist Peter van der Meeren is Henrique ook nog net klaar voor een basisplak. Hij is daarvoor te wisselvallig, denk ik. Prima invaller, een super sub, dat is hij eigenlijk al sinds hij hier is. Maar hij kan bijvoorbeeld niet centraal in de aanval, denk ik. Daar is hij niet balvast genoeg voor. Ik zie hem dan het liefst vanaf de linkerkant. En dan moet hij in het plaatje passen vanaf het begin. En ik kan me Jan wel voorstellen, Jan de Jonge, dat hij het in eerste instantie probeert met vleugelspitsen als Roy Berends en Asaidi. Paulo Henrique wordt zien als een groot talent. Neffens haatscouting Bert Pijvers is Henrique zelfs Nij Huntelaar, Alves en Soleimani de volgende speler die Jereveen miljoenen euro's opsmieten mat. Als je Paulo Henrique aan de praat krijgt, Paulo Henrique is heel bijzonder. Overal waar ik kom en ik tref collega's. We beginnen zo over Paulo Henrique. En ik denk dat Paulo Henrique een bubbelend vat is. Als dat loskomt, dan weet je niet waar je meemaakt. Henrique kwam 3 jaar naar Friesland. Hij werd zoen terug de scouting op een jeugdtoernooi in Terborg. Henrique speelde toen nog bij het Braziliaanse Atlético Mineiro. In mijn Kuper hie gelijk in de gaten dat het ging om een uitzonderlijk talent. Gewoon het vermogen en heel lastig voor verdedigers om zien die jongen te voetballen. En dat voelde natuurlijk enorm op. Ja, toen heb ik zien gegevens naar jongen en toen die blikken dat hij al in het eerste elftal in de hoogste divisie in Brazilië speelde. Op zijn leeftijd, dat is knap. En dat hij daar al wat goals maken hier. Dus wie zeer interessant. Bij Atlético Mineiro spelen Henrique in een 2-spits systeem. Bij Jereveen spelen ze mij 3 onvallers. En dus docht de vraag hem voor op hokkerpositie Paulo Henrique het best als hij rioch komt. Bij Jereveen zit hij vaak onder de linkerkant, maar zo hij eens net zo dicht mogelijk bij het vijandelijke doelspelje matte. Ik consigo jogar nas duas bem. Ja, as duas posição, desde pequeno que eu venho adaptando, não tem muita diferença. Mas sempre tem uma, né? Mas agora no momento, porque eu joguei muito pouco também no meio. Joguei, eu acho que 1 ou 2 jogos. E pela esquerda já joguei bastante jogos. Mas eu acho que eu jogo bem também no meio. Ik denk dat het wel een lopende spits is. Rondom een grote spits misschien. Hij zou vanaf de zijkant een beetje vals kunnen vertrekken. Vroeger bij de Graafschap Barry Powell die rol. Dat zou kunnen. Maar misschien ook wel als diepe spits. Maar dan moet hij een aantal dingen beter gaan doen. Dat is met name het voetballen. Hè. Bal vasthouden, neerleggen, middenveld en weer vertrekken. Dat soort dingen. En daar moet hij in groeien. Hè. Het is echt een ongepolijste diamant die... heel instinctief voetbalt. En dan moet je er ook niet afhalen, want daardoor maakt hij ook veel goals. Dus ja, dat is een beetje zoeken. Paulo Henrique had de namme een lastige jongen te wezen. Zo wie hij bij verskate akkefietjes belutsen. Hij werd geregeld zoen in het uitgingslibben. Ging op stap, voorgaand de wedstrijd in Feyenoord. En kwam ook al eens te let waarom uit Brazilië. Henrique stiet garant voor boetes en disciplinaire scorsings. Ik denk dat hij in de afgelopen maanden wel ook zelf noodgedwongen wat heeft nagedacht. En dat daarin denk ik misschien wel het belangrijkste is. Dat hij ook wat meer over dingen gaat nadenken van wat houdt het nou in om in Europa misschien straks nog wel naar een grotere club te gaan. Want in potentie zou dat kunnen als je ziet wat hij kan. Ja, dan moet dat er eigenlijk regelmatig uitkomen. Hij is volwassener worden misschien wel. Nou ja, dat moet afwachten nog. Dat is wel erg vlot. Maar dan moeten we wel naartoe.